aanslag in 2001 en die in 2014, dat is eigenlijk bedoeld, en dat kan best zijn, dat is eigenlijk bedoeld om de aandacht van de wereld, en dus van het Westen, om die af te leiden. De aandacht afleiden. Ze zeggen bij aandacht afleiden van wat dan? Waar moeten we dan de aandacht van afleiden? We hebben de Twin Towers en de Malaysian Airways, wat hebben die te maken met het conflict in het Midden-Oosten? Dat is iets anders. Kijk, zeggen ze, in 2001 had men dus, was Israël, die was bezig dus met een muur rond de Palestijnse gebieden te zetten. Een muur rond de Palestijnse gebieden. Tegen dus Palestijnse zelfmoordacties. Dat was dus in 2001. Zie hier staan muur. Ik zal iets langzaam doen. Dus de bedoeling is om de aandacht af te leiden. Waarom in 2001? Want in 2001 waren de Israëlische spionnen dus bezig met een muur te bouwen, zoals de Berlijnse muur, rond de Palestijnse gebieden. Dus Midden-Oosten, Israël is het probleem, dus de Palestijnen, en dan wordt dus die link getrekt. En de hele bedoeling is om dus de aandacht van het Westen van dus Israël weg te halen. Dat is de bedoeling. Waarom? Waarom moet de aandacht weg? Al hier kijk, in 2001 is Israël bezig met een muur te bouwen rond de Palestijnse gebieden. En die muur hier, dat is eigenlijk precies hetzelfde, dus hoe komt dat erboven? Dat is eigenlijk precies hetzelfde wat wij hier in Europa hadden met onze Berlijnse muur. Prikkeldraad, checkpoints, noem alles maar op. Dat is dat.